Hallo beste Broesko-volgers, hier zijn we weer met een nieuwe keukentafelleedjes corona-sessie-achtig verhaal. Wat je al van ons gewend zit de afgelopen tijd. Aangeschoven neven mij is onze lieftallige fluitiste Marja van Kaam. En we gaan er nu nog maar één doen. Dit is voorlopig de laatste keukentafelleedjes corona-sessie dingensen. En daar gaan we binnenkort meer informatie geven wat voor wie er nog gaan doen. Maar voorlopig is dit de laatste. Waarom? Iedereen is aan de beurt geweest. En onze Guido zelfs scherm 2 keer met dat masker af. Dus het is nu even leuk om dit in de ijskast te zetten en te bewaren voor een ander moment. Omdat het de laatste is, Marja. We gaat besloten, we gaan te gaan doen. Wat qua thema, wat is het qua feel? Gaat zomers. Gaat zomers. Ja, om gaat naar ooit te kijken, hè. Ja, dus we gaan inderdaad gaat zomers doen. De scène waar we dan een beetje zo hebben. Dadelijk, er komt altijd wel weer een eind aan welke crisis dan ook. Dus aan deze crisis ook. En dan kunnen we lekker weer bijeengroepen, uiteindelijk, en de barbecue aangooien en een lekkere cocktail drinken, weusje erop en een lekker feestje vieren. En daar hebben we een heel leuk liedje voor. Een soort van tribute tot Herb Alpert, een muzikant die heeft wel muziek uitgemaakt, bla bla bla, klets. En daarvoor een leuk stukje van het hit Herb Alert. En dat gaan we nu voor u spelen. Hartstikke leuk. Amuseer je en tot de volgende alvast. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Hoi!